Friesland had te kampen met krimpgebieden. Het platteland krimpt hieltijd verder en meer mensen verhuizen naar plakken met een protte volk. Maar er binnen lokkig ek mensen niet te wenje bleven. Wat had de krimp voor effect op deze gebieden en hoe gaan de bleeuwers daarmee om? Ik ga mijn hele leven in Ljouwert wennen. Ik ben Fries Grubrocht, maar Friesland is mijn vreemd. Ik wen je graag in de stad, maar ik ben nieuwsgierig naar wat er nog meer te vinden is in Friesland. Deze week ging ik naar Donkerbroek, Oudeberkeerp en Appelskeer. Dus heel een boadje met een hoen, een stikje kuierje en behel je een lekkere koeken bij de bakker. In Donkerbroek ha Ellen en René een hoenenskwallen. De hoenenskwallen is verneemd naar haar eigen hoen, Joey en Arka. En ze ha een nijenpup, die mij liet zien wat ze leert op skwallen. Hoe ben je je mooi begonnen? We zijn met deze hondenschool begonnen 12 jaar geleden. Toen woonden we nog in Barneveld. En dat was nadat we allebei onze opleidingen hadden afgerond voor kinologisch instructeur en gedragstherapeut. En 10 jaar geleden zijn we hier naartoe verhuisd en toen zijn we ook hier verder gegaan met de hondenschool. Want wat horen de trainingen precies in? We geven hier opvoedingscursussen voor honden. En opvoedingscursussen, daar bedoelen wij echt mee dat we mensen leren hoe ze met een hond om moeten gaan. En hoe ze daar een leuke huisgenoot van kunnen maken. En niet zozeer dat ze trainen en dat ze alle oefeningen perfect kunnen, maar gewoon dat ze een leuke huisgenoot hebben. Onze eigen honden die trainen we voor reddingshonden. Dat doen we bij een reddingshondengroep, ook weer zoekhonden. En daar trainen we de honden voor buitenlandse inzetten. Dus inzetten waarbij bijvoorbeeld gebouwen na een aardbeving zijn ingestort, dus op puin. En ook voor Nederlandse inzetten. En waarom ben je hem hierheen verhuizen? Vanwege de ruimte. Vooral dat. We wilden graag de hondenschool aan huis kunnen doen en we wilden lekker vrij wonen. En dat kon. En toen vonden we dit plekje en dat was gelijk goed. Wat vind je het mooiste van de omjouwing? Ja, het mooiste vind ik eigenlijk dat je hier alles hebt. Je hebt hier hei, je hebt hier bos, je hebt hier water. Alles in de omgeving is vlakbij. Dus de diversiteit van de omgeving vind ik wel het mooiste hier. Ja. Willen jullie hier wenje blijven? Ja, we willen hier echt wel blijven wonen. We hebben hier wel echt ons plekje gevonden, dus we blijven hier wel wonen. Van Donkerbroek ging ik naar Oudeberkeerp. Hier wen het Karst Berkenbos. Karst speelt in een band, had 14 boeken schreeuwen, maar kuieren vindt hij het allermooist. Hij had al meer dan 1000 keer het Koepelbos bekuierd, dus dat liep mij een mooi plakje om al te praten. Jouw schreeuwen en jouw kuierje, wat maakt dat kuierje nou zo bijzonder? Ik ben ermee begonnen toen ik een eigen theaterteam had in de Oude Landbouwschool hier in Bekoop. Dan had ik vaak 's middags had ik een voorstelling en dan 's morgens ging ik dan mooi te wandelen en dan overdacht ik even achter op een bankje hier in de Koepelbos. Overdacht ik in het programma, je zit daar heerlijk rustig en dan ga je in ieder geval ontspannen de middag in. En wat vind je de mooiste route? Dat is een hele moeilijke vraag. Ja, er zijn zo verschrikkelijk veel mooie wandelingen. En elke wandeling levert ook elke keer weer nieuwe dingen op. Dat je denkt van, verrek, dat had ik nog nooit eerder zien. Of wat prachtig dat ik dat nou ineens, dat me dat nou ineens opvalt. Verneem je ook wat van de krimp? Nee, persoonlijk verneem ik dat niet. Maar het is natuurlijk wel waar dat er wat verandert. En die verandering is natuurlijk al tientallen jaren aan de gang. Als ik Bekoop neem in mijn jeugd, de jaren 50, 60... dan is er van de totale middenstand misschien nog maar 20% over. In zoverre kun je de krimp wel merken. Want ga je hier altijd wennen? Nee, ik heb hier niet altijd gewoond. Ik ben nu 66 en ik heb hier met mijn keer ongeveer 54 jaar gewoond. Dus wel een heel groot part van mijn leven. In ieder geval heb ik mijn jeugd hier doorgebracht. En daar ben ik nog altijd ontzettend dankbaar voor. Want er is niks mooier dan op te groeien in zo'n omgeving als in Bekoop. Met boswallen, bossen, het veld waar we kiwiseier konden zoeken. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Ja. Willen jullie hier wenje blijven? Dat is wel de bedoeling, ja. Ja, we wonen nu achteruit, vlakbij het natuurgebied de Batten. Ik stap over een plank en dan loop ik zo naar de Batten toe.
Ja, dat is natuurlijk fantastisch. We hebben de reeën hebben in de achtertuin. We hebben ontzettend veel zangvogeltjes. We hebben nou zo'n beer hebben we vlak voor de rutten staan met allemaal pinda's en neutjes en zo. En daar zit altijd van alles op. En daar kan ik van genieten. Dat vind ik mooi. Streekproducten binnen net alleen nog producten uit de streek, maar ook producten die binnen inspireren troch de streek. Wim en Gerda de Vent uit Appelskeer maken in haar bakkerij van die heerlijke producten, maar inspiratie uit de omjouwing. Oh, honey pie, my position is tragic. Come and show me the magic of your Hollywood song. Hoe lang ben je hier al? Wij wonen hier nu 19 jaar. Ja, waarom ben je hem hierheen verhuizen? Nou, kijk zelf, de omgeving is hier prachtig. Je hebt zand, je hebt bossen. Je kunt fietsen naar hartelust, prachtige fietspaden. Dus het is hier prachtig. Wat voor streekproducten had je? We hebben 2 soorten streekproducten. We hebben de kale duinenkoek en we hebben de Bosbergtorenkoekjes, roomboterkoekjes. Het is geïnspireerd op de Bosbergtoren, die nu net nieuw is, open, heel mooi. Een prachtige toren, waar je dus ook terecht kunt als mensen die in een rolstoel zitten. Er zit een lift in, dus dat is hartstikke mooi. Het is een prachtig uitzicht. Het is ook geïnspireerd op de Kale Duinen, de Kale Duinenkoek. Dat is een prachtige omgeving. Is er een soort vraag naar de streekproducten? Ik ben met de 500ste torenkoekjes bezig, dus er is wel vraag naar. Ja. En je zit hier hartstikke mooi in een vastcentrum. Wat houdt dat precies in? We zitten hier met 4 ondernemers met vestproducten in het vestcentrum. De eigenaar is Jan Nicolai van de slagerij. Dan zit er nog een bloemist en we hebben de groenteboer en wij zitten erin. Nou, het versterkt elkaar alleen maar. Ja, zodat ik mooi kan helpen aan het probleem van de krimp? Ja, dat denk ik wel. Want ze kunnen alles onder één dak halen, hè? Dus dat is gewoon hartstikke mooi. Willen jou hier ik wenje blijven? Ja, voorlopig wel, want we zijn natuurlijk nog volop aan het werk in onze bakkerij. Dus ja, we blijven hier voorlopig nog wel wonen, hoor. Het smaakt me goed. Ik wil je nog wel in blijven. Spietig genoeg zit het er voor deze week alweer op. Maar ik zie je hem graag na je week weer.